Zo, nou, we zijn weer vertrokken. Nou, we liggen in de sluis. Ja, hier kan niemand meer tussendoor. Oké, wat gebeurt daar? Handig. Mijn drinkbroeder is in huis. Fred. Vroeger als kinderen gingen wij hier naartoe en alle hele shows. Ze sprongen ze uit het water en... Fred, we gaan naar de grote show. Ja, de mega show. Nou, hier is die. Dit is Wally. Ja. Willy. Zo, nou, we zijn weer vertrokken. En ik kan natuurlijk dat hele stuk wel gaan filmen, maar dat hebben we wel gezien. Dus ik ga even mijn camera uitgooien en dan koffie. Hè? En dan op de rand meer ga ik mijn camera weer aanzetten. Want ja, elke keer hetzelfde stukje filmen heeft geen zin. Daar is de Kamperbrug. En later. Ja, hier naar stuurboord ga je naar Ranspool. En wij gaan nog even rechtdoor. Maar hier aan stuurboord kan je de weg een beetje verkorten richting de Zwartsluis. Zwarte Water. En we gaan nog even rechtdoor en dan gaan wij straks hier om de punt heen en dan gaan we de Randmeren op. Dan komen we nog een binnenvaartschip tegen, de Jason. Onderweg naar, ja, dat is een tanker trouwens. Al een flinke deuk in de kop. Ik denk dat hij onderweg is om te lossen in Kampen. Ik denk dat hij geladen is met Veem. Flinke deuk in de kop. Jason van de Maaskade. Hier komt de Linde, de Remaster. Mooi schip. De Linde. Nou, even een klein updateje. We gaan hier eruit. Dan gaan we bakboord. En dan gaan we weer die kant op. Het regent buiten. Het is niet zo best weer, dus ik zet mijn camera binnen. Want anders is hij dadelijk weer kapot. Anders. Hier lag vroeger een sluis. Dat was de Roggebotluis. Die hebben ze weggehaald. En een stukje verderop heb je dan de Revensluis gekregen. Maar die sluis is helemaal vertrokken. En we gaan straks de brug onderdoor en dan krijgen we de Revensluis.
We liggen voor de Revensluis. Deze bootjes voor ons konden net niet mee. Ja, dan moeten we even wachten op een schuttingkie. Ja, op deze paal afmeren wordt hem niet. Maar goed, even wachten voordat we weer doorgaan. Er liggen 1, 2, 3, 4, 5 bootjes voor ons, 5 jachten. En even wachten op de schutting. Nou, we liggen in de sluis. Ja, hier kan niemand meer tussendoor. Wordt een beetje krappies. Wij zijn natuurlijk 6 meter breed. Dus trossen vast, schroeven uit. Nou, die is uit. We hebben 2 touwtjes. Helemaal mooi. Lekker prima. Nou, we hebben hier een touwtje, achterop een touwtje. Ja, ze doen het deze sluis niet echt goed in de deling, vind ik. Misschien denk jij er anders over. Maar de sluismeester had eerst beter kunnen zeggen: Enjoy Life, kom maar eerst. Ga voorin leggen. En dan kunnen we deze ruimte opvullen met kleine bootjes. Ja, dat is niet slim. Nou, de deuren zijn open. We gaan de sluis uit. We moeten nog 26 kilometer. Die kant op. Helemaal leuk. Hier krijgen we Elburg. Bakboord ga je naar Elburg en wij gaan rechtdoor. We krijgen zo de brug bij Elburg. Oké, wat gebeurt daar? Handig. Het is aan de hand. Nou kijk, wat hier gebeurt. Kijk, ja. Zeilbootje. Oh. Dat duurt nog aan opzij. Ja? Maar het mag dus niet, hè? Ik heb overal gelezen. En ik kijk geen eens. Ik duw hem gewoon weg en dan zoek ik hem eruit. Ik ben er zelf ook.
Het interesseert hem ook niks hoor. Nee hoor, kijk gewoon niet. Dus op de vlek. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. It is all in our hands, it is all in our hands. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun. But we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun, and we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. It is all in our hands, and we know the change will surely come. This life of time. Nou, we liggen te wachten voor de brug. We zijn in Harderwijk. We gaan eens even kijken of er een plekje is voor ons. Nou, er is hier, ja, hoop ik plek zat. Er zal wel ergens langs zijn moeten, denk ik. Even kijken. Ze zijn hier ook allemaal aan het nieuw bouwen. En daar liggen we, helemaal prima. Nou, nog even wachten voor de brug. De brug draait pas om het hele uur. Het is nu 3:15, dus we moeten even 3 kwartiertjes wachten. En dan gaan we wel zien waar we gaan liggen.
Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom terug. Alles goed? Ja. Mooi. En jullie? Ja, we zijn er weer. Goeie vaart gehad? Helemaal goed. Ja? Geen dikke golven? Nee, daar heb je weinig last van. Nou, we gaan er even andere vendingjes tussen douwen. Jullie kennen Stanley nog, hè, denk ik. Helft water in de kant. Dat is de aflevering. Ja. Ja, meestal 2 jaar geleden. Water in het filter was dat. Nee, water in de kant. Van de dat was zo lekker bij jou een Surinaams hapje meegepikt. Ja, klopt. Een lekkere kip was dat. Ja, gaat vandaag niet gebeuren. We gaan pannenkoeken pakken. En bij je schoonzus was het ook en je zwaar. Ja. Dat is helemaal gezellig. Ja, die zat in de catering op. Ja. Holy food. Holy food. Alles weten. Nou, we gaan even afmaken. Ja. Dan zijn we er. Ook toevallig. Wat dan? Fred en Anita zijn hier ook. Ja, dat is nou echt. Dat is nou echt... Ik heb ze gespot, man. Ja. Anita heeft ons gespot. Ja, op Facebook zag ik. Ja. Dus er stond iemand heel erg te zwaar. Wij zijn ook hier. Wij zijn hier. Echt toevallig. Er schreef iemand, wij hebben een app. En er schreef iemand. Nou, volgens mij is dat geen toevalligheid. Nee, heet Victor. Ja. Victor. We waren gisteren in Elburg. Dus ja. We hebben net even een visje gegeten, was heel lekker. Ja, een goed restaurant. Ja, en Stanley zijn we ook nog tegengekomen. Ja, en en de havenmeester natuurlijk, hè? En de tijdgeest. En de tijdgeest, Rina en ja, Alex. van Rina. Hartstikke Dan gaan we leuk, nog even een bakje doen van het weekend. Ja. En een hele aardige havenmeester, die zei dat we volgende keer niet meer welkom waren hier in deze haven. Oh, ik dacht diegene die een leuk berichtje had gestuurd van die andere jachthaven waar we van harte welkom zijn. Ja, bij die andere waren we van harte welkom. En deze havenmeester zegt, u mag hier niet meer liggen. Nee, maar dat was niet omdat het persoonlijk bedoeld. Nee, de boot is te groot. Is te lang. Te lang. Dan mag je alleen maar 15 meter. Ja, dus ja, dat hebben ze ook niet bedacht, dat heeft die gemeente ook bedacht. Vreemd verhaal. Ja, nee, daar doen we niks mee. Werk jij bij de gemeente Harderwijk? Niet Erik meer bellen? Nee. Maar je buurman is ook 22. Nee, die ja, die daarachter ligt. Ja. Ik heb even... Ja, maar die heeft... Anita stapt hem uit, hij is net zo lang. Oh. Hij is net zo lang. Kijk maar. Hij is wat slanker, maar hij is wel net zo lang. Dus ja, waarschijnlijk heeft hij andere vriendjes. Ik denk het, ja. Nou ja, wij gaan van onze avond genieten. Ja, neem even je likeurtje. Oh ja, likeurtje. Ja, ik heb een flesje Nog gekocht. eentje dan. Mijn drinkbroeder is in huis. Fred. We drinken, broeder. Nou, wij gaan even genieten van onze avond. En vond je dit leuk? Geef een duimpje. Ja, niet? En, Duimpje, liken, abonneren. Wat nog meer? Bedankt voor het kijken. Tot de volgende ronde. Doei. Goedemorgen. Wij liggen voor het dolfinarium, dus wij dachten, nou weet je wat, we gaan toch eens even het dolfinarium bekijken. Dus we gaan eens even kijken, want we liggen voor de ingang. We gaan toch eens even binnen kijken. Nou, we zijn er. We gaan naar binnen. Hè? Even kijken bij de dolfijnen. Dolfijn wordt het. Ja, dolfijn. Heel dolfijn. Hij gaat eens even. Ik kan eens even een abonnementje nemen. Fred had al pingwings gespot. Ja. Ja, een hele bijzondere. Helemaal mooi. Nou, we zijn binnen. Ze hebben ons toch binnen gelaten. We gaan even een rondje lopen. Natuurlijk eigenlijk al wel een beetje wat deze training inhoudt. Vroeger als kinderen gingen wij hier naartoe en hadden hele shows. Ze sprongen ze uit het water maar de zeehonden ook, maar er gebeurt helemaal niks meer, hè? Nee. Het is ook, ik zei net tegen jullie, 60 jaar dolfinarium. Ja. Ik ben bijna 60. Het was zo'n klein frummeltje wat hier liep. Maar ik ben ook met jongens geweest. Met jou nog geweest. Ja. 8 jaar geleden. Ja. Maar als ze zo doorgaan,
gaan die paardieren naar de dierentuin en ik denk dat hier woningen komen. Ja, dus, je ziet alleen vissen zwemmen. Ze zeggen wat ze eten. Informatie, educatief. Educatief en dat zit. Een soort dierentuin. Ja, nog minder zelfs bijna. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat het straks met die dolfijnenshow is. Ja, zie ook je niks, nu al. denk Nou ik. ja, dat moet de show zijn in het dolfinarium. Ja. Maar wij willen wel even eerlijk, maar wij horen dus ook. We hebben net een meneer, naast Fred zat hier. Ja. Hij zegt, wanneer begint dan de show? Ja. Want de kinderen lopen natuurlijk allemaal weg. Ja. Dus misschien een tip voor die ouders, ga lekker naar de waterspeeltuinen, lekker naar het strand. Loop even langs de vissen. Ja. Maar het kost je wel 30 euro, dat dan even. Ja. Maar het is niet meer zoals vroeger Nee. shows en zo. Dat is 4 jaar geleden dat ik geweest ben. Was het nog Maar dat komt ook door die milieuactivisten, hè? Ja. Mag allemaal niet meer, hè? Nee. Beleidsmedewerkers zijn. En wij wilden toch even met eigen ogen zien hoe het nu was. En, Ja, maar we luisteren ook even om de mensen om ons heen met de Ja. kinderen. Hè? Dus het is niet alleen wij. Nee. Dit is ook wat wij zien en horen. Ja. En normaal was dit echt rijen dik. Ja. Dan moest je echt op tijd zijn voor de show. Maar je kan hier gewoon een beetje wandelen en even gaan zitten. Ja. Maar er is niet meer een show. Er wordt uitgelegd hoe, wie, wat, waar, hoe oud zijn, wat ze eten. Ja, maar dat kan ik op internet ook lezen, googlen. Ja, je kan even googlen, dolfinarium.nl, even webcammetje aanzetten. Dat scheelt je heel veel Nou, geld. op naar de volgende. Checken vandaag ook het terras. Heel belangrijk. Nou, het enige wat je hier wel hebt is een grote speeltuin. En een strandje. Leuk strand. En wippen, je kan wippen, je kan schommelen. En dat is het. Allemaal luchtkussens. Dus het is meer een speeltuin geworden dan wat anders. Maar deze presentatie die ga ik uiteraard niet alleen doen. Daarom zijn er 2 van mijn collega's voor jullie meegekomen. De grootste, zwaarste, maar vooral ook sterkste bewoner van heel het dolfinarium. En tevens het enigste mannetje hier op de Walrussenwal. Dames en heren, een daverend applaus voor Nicolai. Dat doen we bijvoorbeeld als we gaan bloed prikken. En dat bloed dat halen wij vanuit de achterveen. En dat wordt vervolgens onderzocht in ons eigen laboratorium, hier op het dolfinarium, in het water. Die kunnen ze uitspreiden als een soort pedals. En daarmee kunnen ze snelheden van wel 20 km per uur behalen. Afstanden tot wel 5 kilometer te horen. En dat graag en graag tot ziens. Heb je pech? Nee, ik ben even aan het bellen. Maar die bellen niet. Hey, hier is het dolfinarium. Nou, die gaan in de draaimolen. Oh, hier ook. Een euro moet je erin gooien. Dat Erik er niet op. Ik heb geen euro bij me. Erik, ga er eens vandaan. Kan ik ook niet pinnen dan? Dat is opzij. Ik hoef niet in de draai, maar ik heb een foto. Oh, kan ook pinnen. Nee, ik hoef niet. Dat is toch leuk? Ik ben met pensioen is Erik, denk ik. Ja, die is ook met pensioen. Dat zeg jij. Pensioen is. Ja. Nou, we gaan Even naar de, we gaan naar de grote show. ja, de grote- de mega show. Ik ben benieuwd of dat wel wat is. Ja. Maar verder, ja, Ja. niet veel. Een beetje verloren glorie van vroeger. Ja. Het hele park begint een beetje te oud te worden. Ja.
Nou, hier is die. Dit is Wally. Ja. Willy. Dan hebben we hem. Nou ja. We zijn al een tijdje niet geweest, maar wat vonden we ervan met z'n allen? Ik vond de dolfijnenshow vond ik het mooist. Ja? En het is niet te vergelijken als je ooit geweest bent in je jeugd, wij dus, 30 jaar geleden, dat is het niet meer. Oh ja. Het is echt educatief. Ja. Dolfijnen, dat is wel leuk. Je ziet ze alleen springen, dat is in ieder geval natuurlijk. Ja. Maar het grootste gedeelte is wel praten, informatie, etc. En de walrussen vonden we leuk. De walrus. Toch? Ja, de walrus. Die waren leuk. Ja. Dat leek Maar een beetje op jou, Fred. Ja, een beetje hè? Ja. Hetzelfde soort model snor. Ja. Dus we stoppen er zo een bosse bol in. Nee, maar wat vonden jullie? Het is toch zo? Het is, Nee, maar je hebt helemaal Het is niet meer te En ik- vergelijken met nee. zoveel jaar geleden. Dus als je gaat, moet je eigenlijk alles even resetten, blanco erin gaan. Ja. Maar niet je story meenemen van vroeger, want dat is het gewoon niet. Nee. Andere insteek. Nou, gelukkig leggen we voor de deur. Ja, Doei. daarom. En het is nu tijd voor Hoffie. yes. Hoe? Daar ligt de boot. Niet. Nou, vond je dit leuk? Geef een duimpje. Abonneer en Zie je hem daar? Dolfinarium. ja. Doei. Tot. Oh ja, wij vonden even wel leuk tegen Anita. Ervaringrijk, illusiearmer. Nou, doei. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but it could escape me.